Bij zowel Cambuur als de Graafschap blijven de resultaten dit seizoen ook nota achter bij de ambities. Voor beide ploegen geldt dat een overwinning wichtig is om aansluiting te houden maar de bobbes te plakken. De Graafschap wordt het eerst gevaarlijk. De vrije trap van Anko Jansen wordt net goed verwerken door Telgenkamp. Dan bloedt de bal achterin Hingjen, krijgt Van Kouwen nog een keer een kans. Maar dan zit Telgenkamp goed te plak. Zo bloedt het 0-0. En in de blessuretijd van de eerste helft komt Cambuur op vastsprong. Het is een mooie hoekskop van Oebele Skokker. Michiel Hemmen hoeft er alleen maar zijn onderin. 1-0 voor de Leeuwters en voor Hemmen zijn 10e goal van het seizoen. Een mooi moment om op vastsprong te komen, zo krijgt voor het skoft. En in de tweede helft bewijst Skokker dat er goed traapje kan. Prachtige vrije traap. En zij is het 10 minuten na het skoft 2-0 voor de Leeuwters. Het tweede doelpunt voor Oebele Skokker. Jetter scoorde hij 2 keertjes in Almere en nu een doelpuntje in de Graafschap. Maar dan dit moment, een overtreding op Alim Osturk. De skis zocht er lid teruggaan en Juri Roos zocht dat er een counter dreigt en greep die, maar docht het net toe. Hij gaat er hut in en krijgt een directe rode kaart. 10 jaar geleden was dit geel en tegenwoordig is het gewoon heel snel al een rode kaart. Dat hebben we ook al in eerdere wedstrijden gezien. Dus ja, uiteindelijk moet ik het gewoon bij mezelf zoeken, denk ik. Ja, je neemt jezelf toch wel een beetje kwalijk? Ja, je gaat moeten weten dat ze gewoon snel gegeven worden. En dat je als je, wat ik zeg, een beetje mannelijk voetbalt, dat je daar gewoon snel op afgestraft wordt. Dus. Maar ik mooi een man minder bloedt Cambuur eenvoudig oeraan. De Graafschap slag het er net in om echt gevaarlijk te worden. En dus is er een in Bleedskip op de bank bij Cambuur. Je weet, de eerste overwinning komt altijd weer dichterbij. En dat geloof en dat vertrouwen zijn wij gewoon in elkaar blijven houden. En dat het dan niet altijd even mooi was, oké, dan moet je voor de koop toenemen. Voor de Friese coach van de Graafschap, Pieter Huustra, nemen de zwaargen ta. Bestuurlijk rommelt het bij de club en dan neemt de druk op de spelers en trainer ook ta. Er is nu al in sprake van irritatie bij Huustra, maar toch beziekt hij de moed erin te houden. Het gaat nou om dat die spelers het vertrouwen houden in hun manier van spelen. Want dat weer de eerste al best goed en dat is het belangrijkste nou. Ja? Het doel van de Graafschap is uiteindelijk toch om voor die play-offs te gaan of nog meer? Nou, dat kan nog steeds. We zitten nog steeds wel bij, dus, maar dat moet wel gebeuren. Hè? Dat is duidelijk. Ja? Oké.